Ze ban literatuur en fabriceren vlug een andere keus. Maar het is genoeg geweest, Sam is dat beu. Die hele politiek correcte vlag van pezen is gedrenkt. De limitatie, dus wat te zeggen. Het zijn niet welkom in conversaties. Ze vlagen alles af, maken alles fragiel. Laten enkel commentaar toe van fucking debiel. Voeren gesprekken in een kartje dit. En zeggen niet in een traan van ware kennis overdracht te verbieden. We moeten excellentie, hygiëne en balans. Dus als je op weekend zit van de norm, krijg je nooit een kans. Want het is ons dan al geweest dat je alleen maar de top reikt. Ergens vooruit geraakt dat je van het vaste pad afwijkt. De meest geniale mensen worden er raar niet in een status quo te passen. Ze schudden door elkaar. De vernieuwing van het systeem komt meestal van buitenaf. Maar dat is hedendaags niet toegelaten en het wordt bestraft. We worden vlak gemaakt, we mogen er niet uitspringen. Alleen maar in het zesde straatje mag je ze uitvinden. Moment dat je nieuwe been gebouwd of weels vervaren, word je tegendraads genoemd voornamelijk kwaadaardig. Manipulatie is de vloek van de moderne tijd. Ze liegen over simpele zaken en tonen weinig spit. Diversiteit is nodig, maar we zien het als een bedreiging. Artikels worden juist nog geshared als een fake zijn. Het echte nieuws is niet te vinden tussen de media. De echte innovatie komt niet meer uit de wetenschap. De echte kennis wordt niet meer gegeven in de school. De echte, ze hedendaags verloren in het doel. Er is geen plek voor een visie die niet strookt. Creativiteit wordt niet meer gezien als het toch groots. Mag dat niet eens zegt dat iemand zo kan kwetsen. Want al wil je de bollen passen voor te spelen, hos en weer ketsen voor je neer te aan. Zeg zeker niet meer wat hij vindt, want ze overstappen je met nonsensicale ding. Laat iedereen maar vrennen van een ongezonde kijk, maar snap dit, de mensen worden sensitief voor fake. We worden wakker, dus speel niet meer met mijn voeten. Laat me weg van wat hij fout doet, je had er nog voor boeren. Doe maar lekker of dat gedrag dat je stelt, juist is en moreel maatschappij. Doe maar alles om het te vervelend van die lukken. Je hebt geen grip in mensen die naar brecht zijn. Je kunt geen woorden kneden uit de leugens dat je net smit. Je kunt me nooit niet manipuleren of in een kop stoppen, dus straf maar weet dat juist doen wat je zelf me opslaat. Fuck systeem en iedereen iedere deel van het systeem dat in geen samenwerking is. En dus alleen een pak systeem dat je vindt dat je niet meer kan zijn. Oh die gele past en fuck dat. Oh ik het provoceren is veel meer dan dat. We houden het toe, als je zomaar wordt ontslaan omdat iemand je niet af kan. Je carrière gedaan voor een loser die zijn eigen verantwoordelijkheid ontklopt. Niet politiek correct, maar politiek corrupt doet op het bot. Doe maar je beste. Het systeem gaat ooit wel knagen en ik moet nog niks zo doen. Want karma komt je wel paan. Lach maar met de meisjes die andere meisjes assisteren. Zeg maar dat verschillen zie, blijf dus als ze maar verdelen. En fuck you, ja hier je ook een andere wereld kapot. Maar als niemand niet kan gunnen van je, gaan me wel nog afvragen. Doe maar alsof dat de economie van het grootste belang is. Terwijl dat je de mens vernietigt, lijkt dat deel van het plan is. De meeste politiekers zijn niet competent, ze feien. Moreel of onveel staat voor tussen en schaden te lijden. En ze weten, dat is zulste van de zaken dat ze het weten. En toen nog als een professioneel brouw blijven maar ben de lafaars. De dit ga je er wel baan. En volgens min zijn de allerratste die gaan lachen, maar dat is later. Maar momenteel vind ik het niet hilarisch, het is te schrijnend. Ze spelen comedie, maar het voelt zo tragisch. Maar alles kent een einde, dus prent het in je hoofd. Dat alles nog alweer vangen en dubbelen, dat is beloofd. En ik kon er niet om lachen, ik zie ik geen sadist, dus bid ik voor je onder ziel. Als ze de banen ooit nog vindt, ben de klootzaken.